Ligt hier wel dicht? Dat is jammer. Nee, helaas. Nou, dan mag ik wel eens op zoek naar een vlag. Ja, handig die haskool. Ideaal. Ik zal zien dat ik dit er ook krijg. En anders maak ik mijn mannen maar weer op nagellak. Ik ben bang dat dat het doet. Check. Oh shit. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zal op een paard in dit monsterke, want ik zal een liet zielbootje ophellen. Mijn skwanheid die had een heel liet zielbootje. En ja, we beginnen natuurlijk het veske bootje varen opnemen. En nu ben ik op zoek naar een rubberboot. Die heb ik gevonden. Die maakt nog even buurheid met van de boterhuis. Die hebben we zelf al. Best genoeg. Dus die maak ik op zoekje maar met peddels. En ik denk, hoe leuk is het als er echt een mini zielbootje mij docht aan de clip. Dus die haal ik bij Skwanheid bij. Nou, die kun je mooi achterop lezen. Ik ga een zeiltje bij en een kleedje van eronder. Dus dat komt clear. Dan ben ik nog op zoek naar een piratenvlag. Dat zou wel heel leuk zijn. Dan kan Rolf Jan misschien mijn zaken in de houtenboot. Dat wordt dat een piratenboot en dan wordt het lietse zielbootje. De viskersboot van Ildo en mij. Dus ja, ik ga op een paard. Eerst richting Grauw, daarna richting Jennewoud. Eerst naar Grauw om het zielbootje op te hellen bij Skwanheid. En daarna naar Jennewoud om het rubberbootje op te hellen. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute weer mij. Op naar Grauw. Nou, matten je eens even. Shit jongens, de boot had ik. Dat is deel 1. Ik ben nu in Jennewoud, check, bij de haven. En ik zal bij de boot van uw Heid en Mems zal ik nog even een rubberbootje ophellen. Ja, we binnen van alle gemakken voorzien. Dus sleuteltje maar. Ik zal even naar de boot. Zo direct weer, zoals Kortjeling de West ben. Het is altijd zo mooi warm, maar we gaan het intiert om mij de boot op een paard. Het is wel super schande. Als ik hier dan omstap en sjug, dan lokt dat toch wel heel bot. Ik zal even op mijn rubberboot zitten. Ja, gelukkig. Heel lighter nog, jongens. Nou zie ik het vinden kan, want dus men wist ik net krijg meer even het rubberbootje hier. Maar nou, ik struim wel even. Dus even zien. Ik denk hier ergens misschien wel achterin. En anders maak ik een bindje. Wel de peddels in ieder geval. Echt net onbelangrijk natuurlijk. Oh, wat kwaad. Ik hoop dat er nog een stuk bij zit. Gaan we dan hoeken. Peddels. Ja, zeker. Die denk ik. Nog eentje. Ja. Nou, ben we even zien. Is dit het dan? Het heel botte gruddel. Ik denk het wel. Zoals het eruit schouwen kan of zo. Of met het in tweeën deel misschien. Dat is zo'n nachtwaardeel wezen, maar te... Tjin. Tjin. Nou, die ook net. Oh, wel een ankerke. Dat is misschien wel handig. Die nog even mee. Ja, nou, we gaan nog op zoek naar de boot. Dus even een beetje. Even kijken. Ze toch misschien onder het bed bij de ben. Nou, dat is ook in, hè. De bennenslipkamers. Is zo'n kastje dan of echt onder het bed? Onder het bed. Heel even waters goed. We hebben ze oorlog op tarret, hè. Gewoon meer spul voor de ben dan van hunzelf. Dat is wel heel lief, hè. Ik zit even onder het bedje. Ja. Ik ga hem, jongens, hè. Kijk, een rubberboord. Wat zei? Kijk dat. Nou, dat ik sneller vond dan ik dacht hier. Ik was mooi in mijn veldje. Ik ga de peddels, ik ga een rubberboordje, ik ga een mini zielboordje. Dus dan ben ik compleet. Ik ga zelf nog een ankerke voelen. Want bij de opnames met de boord natuurlijk eigenlijk net heel tijd voortwaaien. Dus dan kan ik mooi nog vers lezen. Ik denk dat we het zou wel opredden. Dan zit ik nog zien of ik hier bij het winkeltje nog een piratenvlag of zo vind ik in.
Waar wit? Piratenvlag. Nou, doorboord. Ik het hier wel dicht. Dat is jammer. Nee, helaas. Nou, dan mag ik ook eens op zoek naar een vlag. Nou, geen piratenvlag helaas. Maar ik toch zelf iets fabriceren. Maar ik zelf erin ontknutselen. Maar ik ga nog wel een mooi visnetje van. Ik denk dat is wel leuk voor Ildo mee om te pelen. Dus ben je net helemaal om nog. Dus ik ga een rubberboord voor een netje. Ik zal weer op naar Broeksterwoud. Ildo zou het leuk hebben. Ik ben weer thuis. Inmiddels hebben we het eten al achter de kisten. En Ildo hak op bedschoot. Dus ik ga nou krijgt even mijn handen vrij om wat te verven en te spuitjen. Want dit is al je heel mooi roze, maar dat moet lila worden. Dus ja, daar kan ik Ildo net bij broeken. Dus die slipt vaak wel even een oerkast twee. Dus ik kan mooi even on het spuitjen en on het verven. Nou, maar even in de hal. Hier maar net in de hoes. Nou, ik begin even met het krukje. Dus die zullen eerst even in de groenverf zetten. En dan in de beige verf. Maar dan kan die vast even droegen. Ik aan de 12 lagen aan. Dus dat ging ik eerst even aan. Ik ga hem al even licht opschuurd. Maar ik zal nog even een doekje erin hebben. En dat is toch een ander ding. Dus ik denk dat het wel leuk is dat er een lila is. A few moments later. Nou, het krukje zit erin. Ik ben wel heel blij dat ik mofkes kocht heb, zodat ik geen verf op mijn handen krijg. Anders maakt het me net zo uit. Maar ik ga er al nagellak op van morgen. Van de clips. En ja, als ik dat nou maar terpentine dwang, dan moet het denk ik eruit. Dus ik moet daar maar even zien dat ik mijn aceton de verver wat al krijg. Een beetje voorzichtig. Dom. Oké, op naar het spuitje denk ik. Want dit is eerst wat in de groenverf was. Ik hoop ze altijd wat paard. Ik heb een hele mooie lila kleur. Ik start met de roze gieter. Wish me luck. Hallo. Oké. Let's see. Ik had een beetje oorzaal gepakt, want mijn spuit was weer op. Maar ik jongens ik nog een potje verf en ik zoer dit krukje heel PS verfje. Ben ik eerst net maar begonnen. Ik ga eerst dit PS verven en nou, dat laatste jouw pandjes wie ik het helemaal goed spuiten, dus dat is slaggen. En ik ga nou ook nog zuur wat verf oer, dus misschien, ja, dit is maar denk ik bijna nog een laagje. Maar anders is hij gewoon wit, mijn lila, dan is het net alles. Maar ja, toch alles wat een kleurke haar moest, gaat een kleurke. En gelukkig zit wit ook in het palet. Dus het krukje zoals ze kennen. Het laatste zie ik hem helemaal lila, maar ja. Roeien met de riemen die je hebt, zeggen ze dan toch? Nou ja, dit dus. Ik laat het eerst al hier even opdroegen en besjuk het aan ze nog weer even een keer. Later. Tada! Alles is lila. Licht lila en iets donkerder lila. Dat vind ik wel leuk, van alle tinten wat. Het is lukt. Yes. Ik ga zelfs nog ietsje pietje oer, dus dat ik aan ergens nog een spatje sjug. Wanneer was een beetje vreemd opdroegje, dan kan ik dat echt nog onderstipje. Jongen, krijg wat. Ja. Handig die handschoen. Ideaal. Ik zal zien of ik dit er al krijg. En anders maak ik mijn mannen maar weer op nagellak. Ik ben bang dat het wordt. Check. Oh shit. Nou jongens, ik geloof dat het meeste verf er al in is. En de nagellak is vrij knap zitten blijven. Dus ik denk dat ik daar nog een laagje hoe heen, doordat dat wel goed is. Dus het valt weer daar. Ondertussen ben ik vlogs aan het checken. Maar ik ben echt poppenklintjes. Maar even een beetje afwerken. Wie wil net felgekleurde plaatjes. Met al die beetje rustige lila tinten. Dus dat ben ik aan het plakken. En ik zal nog even piratenkleem verknippen. Dan even een beetje roeger meidje. Dus ik ga mooi wat klusjes onder het vlag checken. En van Jonnessoen Jelk en ik het rubberboordje even opblazen. Zien dat hij docht. En ik het zielboordje even van de karren af. En het ziel erop. En nou ja, dat soort dingen. Dus dat geven jullie dan. Ik ga hier even mee verder. En vlag checken. En ik zou zeggen, want aast. Welke vies mooi littertje? Welke piraatvies? Welke met zaken aan? Die? Zaken die en rollen we aan die? Oké. Ik vind het goed. Leuk toch?
Dan maak ik hier nog even een piratenholle, een deetskap uitprinten. We zullen even naar de printer hier doen. Ik even printen. Dan kan die hierop. Cool toch? Ik werk meteen. Ja, doe eens met mijn print. Wij zullen even te printen. Ja, men had alles peers maken, hé. Wat vies ervan? Tja, de gieter is nou peers en de leesjes zijn peers en de pot is peers en het bad is peers en het trap is peers. Alles peers. Men haar vlier is een beetje peers. Oepsie. Maar dat heb ik wel maar een reden dat het gewoon zo is. Want Jelke en ik zullen een stukje vlier bedekken van dit hoekje. Dus anders zie ik het wel wat beter afplakt. Wat zei ze leven? Dat is nou op. Men had alles broekt. Wat vies ervan? Nou, de gieter net meer roze, maar de gieter is nou lila. Lila peers. Ik werk dat wel aan. Ja, dat snap ik. Maar dit is van een beetje verf van Grutte Meesking. Dan was het een beetje mijn bandje verf. Ik heb misschien aansluiten. Dan was daar een keer verfje. Ja. Ja, zullen we eerst een printen? Ja, we printen. Ik moet mij nog even verder knutselen met de vlag. En dan kies toch wel even verfje aan. Doen we dat. Dat doen we. Nou, er komt een piratenvlag om. En ik zou de vestjes even uitprinten. Maar die printer prongelijk al hier echt op uit. En dat van mij wel handig. Wat grutter. Maar dit is wat handiger voor op mijn plankje. Maar ik ga het dus nou echt heel grut. Kijk het in ieder geval lezen. Piraat. Die komt op een vlag. Wat goed is, komt hij er nou uit. Was maar zien dat de piraat erom komt. Zullen maar zijn. Want ik nog een paar liedjes uitkomen. Maar het is een beetje in het lieds doen. Dat is toch wat beter. Wat hebben we hier alweer? Boeken. Better, spetter, spetter. Bootje varen. Die doe ik te keer, hè? Bootje varen. Zwemdiploma. Hier hebben we 2 gruppen. Eigen en ogen. Pyjamadij. Fruit. Rap grut. Zwemdiploma ging wel in de lieds, hè? Ja. En boeken. Boeken. Al je vestjes. Al je chitslagvestjes. Wat krijgen we nou? Ah, als je daar kan wel iets doen. Dat is beter. Dat is beter. Daar komt de piraat. Piraat komt als laatste, denk ik. Ja, als je daar die piraat. Pak hem maar uit. Wat de piraat? Ja. Nou jongens, helemaal uitknipt. Zo, dan plak ik met hem hierop. Wat vies ervan? Mooi. Cool toch? Wat is daarop? Nou, dat wordt gewoon een ziel. Daar hoeft net in op. Hier wat er even op. Met even dubbelzidig tape pakken. Zo, plak ik hem er mee op. Zo. Nou, mij is wel shit. Met dat even, oké? Maar mij is wel even shit. Zo, Dit is echt nog. piraatje. Ja, dat wat hij doet maar even aan. Die moet je maar even met de stokjes in de weer. Cool. Nou, en ik zal nou eerst met eten wanen. En na het eten gaan we de boordjes dus opzetten. En de vlagjes erom. Dus ik ben bereid. Nou, we gaan dit maar. De tafel uit achterop bij de boord. Ik ga een zielboordje bij pakken. Elke wij hellen. Waar zit die? Die leidt in die bak. Ik is nog niet zien, hè? Het ziel er. Glijdt er echt in. Onder het kleedje. Mag ik daar dan net maar iets? Oh, we kunnen wel even het opblaasbare boordje even opblazen. Die leidt hier ook in. Dat doen we. Die mag nog in opblazen. Hij maakt het ondertussen even de piratenvlag, de stokjes en onder elkaar. Nou, ik heb hier in de loods wel oppompen. Ja. Zit hierin. Hou hier, baby. Go we naar je. Thanks, erop. Tja, bootje. Ja, dit is van Ilda. Pak hem! Die is van Ilda. Die is voor de uurs. Die is... Halve Pieter. Ja, van Halbe Pieter. Ja, er zit van alles in hier. Ik tel hem blijven, schat. Ja, met maar even. Er zit er van alles in. Oh, touwen en zo. Ja, en dan ankerken en peddels. Alles zit erin. Ja, iets ankerken. Ik heb anker lezen. We gaan even opblazen. Kijk, een bordje, hoor. Daar gaat hij. Oh, wil iets plofken. Ja, we doen het dan. Tja, nou komt het echte spul schaken. Dan was het toe even. Maar dan deze gewoon zacht Ja, worden? indrukken. Kom maar. Kom op. Knippen. Zo zien dat dit wordt. Wat een kabaal.
Hopsé, bootje. Dat weer nummer 1. Dan gaan we een bootje nummer 2 nog inbouwen. Ja, een visje. Ja, hebbers. Hier laait in het water. Lekker leuk. Alle maanden eruit de rode zijn. Oh, het zieltje nog even op billetje. Past het, ik? Te onjep van daar. Het roos zit er bij. Ah, hoeft ik net per se erop, toch? Oh. Misschien even zielen, maar. Nou, dat lukt je net, Heid. Maar een keer het eeltje maar of zo. Hey, Haps, wat zeg te varen? Het zieltje erop? Ja, dan moet hij er nog even. Ja, net omkoekelen, hè? Ja, wel leuk voor de beeld. Leeuw, maar doen koeken. Nou, dat veel. Je kent hem echt van dit doen. Ja, doe hier. Er zit dat in. Oh, je moet even maar even wat water doen. Verder is een beetje omheen gaan. Ja. Nou, ik hier maar. Lekker varen. Nee, nou, als het net slaagt, dan plukken we je maar aan wel weer uit. Piel me mooi wat om. Lukt het jou? Niks. Loop maar even naar dit hout. Even nog dit. Loop. Ja, loop erop. Zo. Ja. Nou, al mijn lieftallen gezet op het water. Ik sta hier op een wal. Zo dit al je goed komen. Hey! Lekker man! Ah, gewoon oefenen. Aldoende leert men. Doe maar eigenlijk achteruit varen. Achteruit peddelen. Ja, zo. Ja, maar steeds nou heel vaak met Ian. Wat zei je nou? Maar hij te zien, hij zit in de bush. Weg nou. Goed zo, Hildau. Nou, het zielskip lijkt haast op goede plek. En die twee kanaries lezen nog steeds wet. Ze krijgt ik weer in. Maar Hilda zit in een beziekje. Hoi. Slaagt het? Of mag ik daar bij hem komen op die kant? Ja? Kom bij hem. Hij draait hem wel. Oh, ik denk een paar keer mooi plan. Nou, ik denk dat dit nog levend wordt voor het zeer binnen. Ja, zaken en een paar slagjes. Maar is toe aan ze weer heel nou. Even wacht, zaken even. Oh shit, daar komen ze al aan. En ik ga hier een dingetje. Oh, daar komt. Stel die nou eens beetpakst. Ja. Hey. Hoe gaan we die kant? Wil we eruit of we hier wat we nog blijven? Nou, ik bedoel van Matthijs. Ja, maar ik ken de boter hier ook wel uithalen. Wil je hem eruit of om er nog in blijven? Op mijn buurt vol. Nee, ik ga net bij hem erin. Dan wordt het vol van. Oh ja, maar met vakers. Ja, dat is meer dan genoeg. Wil je hem nog even varen? Ja, ik let. Maar dan weten we in ieder geval dat we eruit komen kunnen. Met hem help je hem dan, oké? Ik let heel mooi en dan. Best. En dan hem eruit wel erop met me. Zullen we dat daar praten? Geen idee. Lekker man. Hey, dieseltje. Wat gebeurt hier al hier? Maar je meesken op het water, hè? Ja man. Oh ja, lekker kiezen. Ah. Kom. Ja, jou. Wat was het nou? Wat hoop je nou? Wat hoop ik? Dat is er vast. Dat zou wel leuk zijn, toch? Gaat zij. Nou, maar eens kijken, jong. Krijg dat. Schattig boordje, joh. Ja, die hoort wel hampels in mijn daar. Die mag we aan direct maar uit hebben. Ik ga aan fiesta mal. Ja, best. Ik zal hem naar je hampel en hampel. Jut en Jul. Hé, nog een beetje voorzichtig. Jut en Jul. Wat hebben we maar die in een peddelbad zagen? Die shit wat in het vermidden van het water. Orenkant op. Kost de verkeerde kant op. 5 minutes later. Nou, de redder in nood komt eraan. Waar gaan we nou heen dan? De Gran Canaria. Gran Canaria. Jel, wat had hij nog hollen? Helemaal niks. Oké, dat had ze net een nijtocht dus. Nou, mooi. Nou, doe. Nou, ik ga naar bed. Succes, hè. Ontmoet. Doei. Denk je echt dat je hem de hele nacht hier lezen let? Echt niet. Dat denk ik net als het leuk is.
Waar was die opzetten dan? Op dat boordje? En waar was de jering dan? Het lijkt wel lekker zacht in zo'n boordje. Maar je weer overstappen? Oh, dat is misschien wat handig, denk ik. Ja. Ga ze een touwtje of? Ik wil me ook pakken met deze ja, dan neem ik dat boordje mee. Troost hier maar heen. Haal ik die er wel uit. Kom maar, voorin punten. Wachten, Ildo. Zaak niet bij. Zaak zitten, joh. Ja. Zit een beetje vast, maar ik red hem maar. Stap hem maar vast in. Kom op, Pop. Ja, Voorzichtig stappen. Net dat het heel goed lukt voor jullie. Ildo, kom maar naar hem. Goed zo. Goed. Zo. Dat is eigenlijk geholpen, hè? Of Maakt haar niet aan de schillen. Ja, kom maar. Hatzee. Oh, Hoe heet nog? hij nog. Hopla. Dus aan de kant heel dan lukt hij hem op een wal. Met mijn tellen. Nee, ik wil niet net tillen, schat. Ik ben best te zuur. Ja. Tada! 2 boordjes. Kijk weer een mooi filmpje, meidje. Wil Ildo en Memmon in die? In een gele jas en een gele lezen. Super cool. Ja jongens, ik ga jullie 2 boordjes ophellen. 1 uit grauw, 1 uit Jennewoord. Nou, alles werkt. Dus ja. Zeer goed. Oh, nog een lekker op kontje. Zullen we zitten? Zo. Kom lekker zitten. Je bent beschutten. Ik ga nog even wat piratenkleding in elkaar fabriceren en een piratenvlag. Dus we zijn er wel klaar voor. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlag? Abonneer je, zet een geel toenke, met een geel toenke, omheen. En via het net het chillen te downloaden voor die tablet of telefoon. En naar je.